10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. In middelste zomer die hadden we de droge wasjes getrokken hebt en ja, dat is dan wel speciaal. Hè? Ja, dat weer zo'n mooie plak kregen. In Dokkum heb zo'n mooie plak. Ik heb het parkeerterrein van de door, dus ja, wij zullen het wel zetten. Slagerij Smit van Ternaat iepen haar nieuwe winkel in Dokkum. Tegearre met bakkerij Van der Wiel dealen ze een pan aan de koophandel. Wij zijn benaderd door Slagerij Smits en mij de vraag van zou je hem samen bij Uzini in een pand willen. En toen hebben wij uiteindelijk het besluit genomen om die keuze te gaan maken en onze orenwinkel bloot ik wel besteden. Dat is best wel een stap. Klopt, absoluut weer. Daar heb ik heel lang over nagedacht. Maar wij zien hier heel veel potentie in, omdat het gewoon een prachtig mooie samenwerking is tussen twee familie-ambachtelijke bedrijven. Dus daar hebben we wel heel veel zin in. Ik wou benaderen, toch Dijkstra, dit plakje in dit kamer. Nou ja, en ik moest eigenlijk op de duur toch wat. Nou, ik denk, ja, dit is hem al 80. Maar ja, het had natuurlijk wel wat in, zo'n hele bedrijfsverhuizing. Het bedrijf is nou natuurlijk weer up-to-date. En ja, ik ken nog wel een hulpskof vooruit. Met de joerdijstige energieprijzen is het een bijzondere stap om te investeren in een nieuwe en groter pan. Over de leerling wist ik ook net dat wat er nou weer aan de hand is. Maar ja, we gaan ja zijn. Dus ja, wij maken gewoon nog vol gas erop. En we hopen dat, dat er natuurlijk wel steun ergens komt. Want anders dan red ik het net, maar andere slagen ook net. Het is natuurlijk, ja, gasbroeken waar hele proten heen voor alle maaltijden te zien en schemaatje met water. En we gaan hier, nou in Zuidwald, je hebt een koelings en achter je koelcellen. En dit keer nooit uit. En dit draait gewoon 24 uur per dag, sommige dagen in de week, maar altijd. Dus ja, uw energie natuurlijk wel, daar kunnen we absoluut net zonder. Dags blowen beide ondernemers positief en zullen ze zien hoe het de komende tijd rent. We hopen natuurlijk dat er een prutte meeskendel mee komen. En we hebben nog leuke activiteiten en brouwerijen. En mensen kunnen we beginnen voorstellen olieballen bakken. Dus ja, gewoon hartstikke leuk. Ja. Dus ik verwacht wel dat er een prutte meeskendel komen, Joet. Goeiedag. Goeiedag.